Wij zien gewoon dat er behoefte is aan een leuk event waar iedereen die wat met cloud te maken heeft, met name voor management, bij elkaar kan komen en kan praten over cloud, kan netwerken en met name innovatie en fun staat centraal. En wat is de doelstelling hiervan? Wat wil je hiermee bereiken, Thijs? Nou, we willen vooral dingen meegeven over waar de wereld naartoe gaat. Innovaties in andere branches, innovaties uit de cloudwereld, want daar weten we heel veel vanaf. Althans, dat vinden we dan. Maar we willen vooral uit andere sectoren ook heel veel meegeven. En inderdaad, ook fun. Het moet ook gewoon leuk zijn met elkaar als groep van bedrijven. Hoe is de staat van de Nederlandse cloud business? Want je hebt alle twee ervaring daarin. Jij ook, Martijn. Hoe zie je dat in Nederland? Hoe zie je de ontwikkelingen? Het is natuurlijk een hele grote consolidatieslag vindt er plaats. En de technologieën gaan heel erg hard. En je ziet met name dat alles naar die businesskant gaat. Dus die businesskant wordt steeds belangrijker. De impact voor klanten. De impact voor de processen die daar bovenop draaien. En dat is een grote verandering die je ziet. En daarom moet ook iedereen, al die aanbieders, moeten gaan veranderen. De tweede Cloud Lunch vindt plaats eind april. Kan je daar wat meer over vertellen? Ja, dat gaat vooral over ook CSP's. Hè. Er komt een onderzoek, de uitslagen van een onderzoek komt. Maar we gaan ook wat vertellen over het neuromarketing stukje in de B2B ratio van cloud. Want we weten allemaal heel goed over functies en functionaliteit en techniek te praten. Maar veel minder over de emotie van de beslissing van de klant. Dus daar gaan we het ook over hebben. Ook weer wat meegeven buiten de sector om. En dat is een onderzoek van Smart Profile, hè, waarbij de hele cloud service provider markt wordt uitgelicht. Ja, dat klopt. En dat is natuurlijk wel gaaf. Heel veel mensen weten al dat het onderzoek is gedaan, dat het eraan komt. En dat is het moment waarop dat wijd verspreid wordt. Wat was de boodschap op deze eerste Cloud Lunch? De belangrijkste boodschap is eigenlijk dat innovatie tegenwoordig vanuit techniek wordt ingegeven. En ik denk dat techniek zeker een belangrijke driver is. Maar het gaat niet alleen maar over techniek. Het gaat vooral over wat mensen met die techniek willen. En mijn boodschap is dus kijk vooral naar trends. Trends zijn indicatoren van gedrag van mensen. En als je het gedrag van mensen volgt en daar proposities op ontwikkelt met technologie, dan gaat het veel beter landen. En dan krijg je geen loze innovaties die niks betekenen, maar innovaties die echt iets voor mensen doen. En waar kunnen ze de lezers, als ze iets meer willen weten, terecht bij jou? Nou, ze kunnen natuurlijk op www.inspiratiebrigade.nl kijken. En daar kunnen ze ook een sheet downloaden om zelf naar trends te kijken. Dus we hebben een soort trendbronnenlijst. En ik denk dat het voor iedereen een goede start is om over trends na te denken. Bart, wat is de boodschap hier tijdens deze eerste Cloud Lunch? Ik wil graag mensen meegeven dat de wereld van werk verandert. Hè? Dat er steeds jongere toetreders zijn op de arbeidsmarkt. En dat bedrijven zich moeten gaan inrichten op eigenlijk de steeds flexibelere manier van werken. Hè? Dus mensen komen later, doen tussendoor iets van sporten. En dat bedrijven eigenlijk hun technologie en dan met name de samenwerkingstechnologie en communicatietechnologie daarop moeten inrichten. Zodat eigenlijk mensen vanaf elke locatie en vanaf het device naar keuze kunnen gaan werken. En ook de jeugd straks echt op de smartphone kan gaan werken, wat hun device naar keuze is. Wat zijn de eerste bevindingen van deze Cloud Lunch? Ik vond de content superleuk. Ik vond het verhaal van Fuse eigenlijk heel goed. Want we hebben allemaal last van telco-uitdagingen en communicatie-uitdagingen. Een technologie die daar altijd dwars ligt. En ik vond het verhaal van mevrouw Van der Wij ook heel goed. Eigenlijk was dat een verhaal over trends en innovatie. En zij sloeg de spijker op zijn kop met de hamer. Ja. Wat zijn de bevindingen van deze eerste Cloud Lunch? Ik vond het een heel erg leuk concept. Het is natuurlijk altijd, er was wel van nou, we gaan heen en weer, maar dat doe je dan niet. Ik heb met iedereen om me heen leuk gepraat. Dus, en mensen die ik allemaal nog niet kende. Dus het is een heel erg goede manier om je netwerk te vergroten. Het is hartstikke leuk. Ja. Kwam het item security nog te pas? Want dat is natuurlijk jouw business. Dat is mijn ding. En ik heb het bij een aantal onder de aandacht gebracht. En security is voor veel mensen een zwarte doos, een blokbegrip, terwijl ik nu een kleine niche daarvan doe. Dus het is wel heel erg grappig om te zien hoe het bij mensen, security. Dus dan proberen toch interessant te houden.